Vreten midje. Het is de zandje in de jood. Krijg de laptop uitzet. En die meisjes klaar voor je Pinksterweekend. Geesteren. Daar gaan we heen. Dus we zullen zien, de waarsberichten zijn net helemaal top. Maar goed, dat is niet anders en dat hebben we net in de macht. Dus we zien wel wat het wordt. Het is voorlopig hier, in ieder geval in het noorden, is het nog prachtig mooi waar. En het schijnt zuidelijker schijnt het wat minder te werden. Nou, het meeste spul zit er al in. De regering is nog bezig met wat laatste dingetjes. En dan gaan we op paard. En dan zullen we het wel weer. Nou, als we er binnen, dan zullen we nog wel weer. Hè? Laters. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. Nou, uw reis begint geweldig. U bent drachten dan net iets voorbij en we rieden voort en dadelijk al een feeling. Nou ja, je doet ongeveer 3 kwartier uur. Nou, iets later op vakantie dus. Dus 20 vrachten. We staan in de plak en het is nog steeds een graad, dus 22, dus helemaal lekker. Goeiemorgen vanuit Geesteren. Prachtig plakje. Slaan even een stukje de kantines even zien laten. Daar ben ik juist jong even geweest, nou dat is heel bijzonder. De regering zit al een bakje koffie. 's Morgens. Dus die kantine dat is echt, nou ja, dat is, zou ik al zeggen, dat is heel bijzonder. Ze waren dus even een slagje, we gaan eerst een bakje koffie. Nou, het is wat zuster, maar ze ga je er klaar. Kijk eens aan. We zoeken juist de jongen zo'n afwasje. En dan zit natuurlijk zie je normaal afwasplakken. En die Stien, die stiet daar achter de bar, zo dat lijkt het. Maar dat blijkt dus gewoon een afwasplak te werden. Zo. Gewoon een oorlog dus. Dus dat is mooi afwasje. Nou, wat het mij omgaat is in ieder geval sowieso al de onklaring hier. Dat maakt me eens even zien. Nou, dat is al een nominatie waard, dus zoals ze wat zeggen. En voor de rest hebben we hier dus al van die hele leuke dingetjes. Waar ik eigenlijk wel stiekem van hoor. Je hebt bijvoorbeeld zo'n solarlampje. Nou, even van die leuke teksten. Hier een thermometer. Ja, is dat super zo. Je kunt nog wat koffie pakken en dan kun je koffie zetten. Nou, heerlijk. Je kunt zelfs een rondje aan als het worst. En zou je al je streepproducten verkeerd hier. Dat is onder andere wat hier in de koeling zit. Maar behalve ijs. Zo had ik vleispakketten en dat komt direct al hier uit de regio.
Nou, fantastisch hè. En het mooie is, en misschien wel bijzonder, alles wordt gewoon op vertrouwensbasis. Dus basis. Moet ik het? Nee toch? Dus ja, wat je keep, dat doe je gewoon op het einde doe je dat in een envelop. En er wordt vanuit game dat ze dat een beetje eerlijk doet. Nou, is dat mooi? Ik ben vogelhuisjes. Ja, je moet er zuiver een beneden denken van, hey, wat is dat dan? Nou, je hebt wel van die motsies en met van die leuke teksten erop. Nou, kortom, ik vind het leuk. Want de infotheek. Hier stikt juster. Maar hier gaan wij dus juster in het aanwassen. Ja, je leidt dus al informatie. Ik de brievenbus west in envelop er in het een kist van het battalion. Nou, het is gewoon super voor elkaar. Nee, maar dit is toch helemaal mooi. Oh, ik is zelfs een tegoedbon. Kist Jan. Zo is dat wollen. Nou, ja, je kan er heel lang op praten. Het is hier gewoon super voor elkaar. Hallo. Dat die in de Hoenderstraat zo. Ik vind het fantastisch. Morgen met de buurman praat. En dat gaat dan hoe dit scherm wat hier is. Dat is van Isolux. En ik ga hem even vragen hoe hem dat nou bevoelt. Hij is nou voor trouwens, hij is even te fietsen. En ja, hij joeg eigenlijk gewoon dat best wel goede kwaliteit. Het is net een goed keepscherm trouwens. Komt bij Camperpassie komt het bij. Maar het voordeel is, zie je zit een rits in en de kist dus het voorrein, kist dus zakje letten. Dus dan hast je gewoon licht in de cabine en dan kist dat ding zitten letten. Als dan die daar juist, ja dan mag je eigenlijk de hele kapper weer af hebben. Het hele kleed verwijderen. En hier maak je gewoon de ritsen los en lest het vooreindje zakje en dan even de zinnebril opzetten. En dan hast je dus toch licht in de cabine. Maar de zinnen houdt het zien en het condens has dan ook net helemaal aan. Maar de bevestiging is ook super goed met elastiek. Dus ja, hij joeg in ieder geval dat de kwaliteit is in ieder geval heel erg goed. Ja, zoals ik al zei, het is net een goed kepen. Ik zal hem opzoeken bij Camperpassie en dan zeker een linkje onder de video zetten. En misschien wat wordt. Maar op zich wel handig. En dan vooral voor de condensvorming als het een beetje in het voorjaar is of in het najaar. Ja, en als het heet is, dan haast de meeste warmte haast uit de cabine. Nou, allemaal tips. Hier gebeurt het zoals kind.
De papiermolen van Frans. Bakker Frans. Waarom wat dat dan papiermolen heet, dat weet ik niet. Hier zit inderdaad, hier zit hond. Ik lees nog wat voorbeeldjes van papier. Oud-Marsum hebben. Oh, daar staat ze verderop. Een gezellige drukte hier. Oud-Marsum, prachtig dorpje. Is dit bekend om galerieën of zo? Hier dit dat hoor? Nou. Ik weet het net, maar in ieder geval het zit heel mooi in hoor. Super, leuk. En daar zit de regering wel innig. Want ik ben weer aan het vloggen of zo. Nou ja, klaar, het is net oors. We sluiten jongen. Galerieën is er inderdaad genoeg. Het is een stad mijn productkunst. Hier ben we in de galerij van Maureen Knobben. Oud-Marsum, een stadje met zo'n 4500 inwoners. Rond 1300 kreeg het stadsrechten. In 2010 is de gemeente Oud-Marsum together met de gemeente Denenkamp en Weerselo fuseerd tot de gemeente Dinkeloon. In de middeleeuwen floreerde de handel in Oud-Marsum grutpads vanwege de gunstige lezing. De opkomst van de industrie ging in Oud-Marsum voorbij. Het bleef een akkerbouwstadje. Jitro stokte de ontwikkeling, maar dit had een gunstig effect op de toeristische industrie. Het nostalgische staatscentrum door de oude tijden opnieuw herleven. Ik geloof net dat we hier wat keerpje. Net de eerste haalt uitleiden, hè? Nee, met maar even een kast. Oh, 50 cent. Ze krijgt maar 50 cent, maar heeft hij een boekkeerpje. Hou in. Dat is alles. Ian, ja. Maar dat is 50, 20 graden, goed rek. Die zit maar net maar in. Nee, dat hoeft niet. Hey.
Goedemorgen, snijn, eerste Pinksterdag. Ik had beloofd dat ik wat ontbijtzwaardig zou doen, dus ja, dan moet je dat ook doen. Nou, ik kan me net altijd druk maken. Want het goed is, dit er wat voor is geleerd. Zullen we het even zien? Allemaal broodjes. Wij hebben een uitgebreid pakket besteld. Holen we dat. We ben maar één keer voor. Tenminste met Pinkster. Dus nou, het ziet er goed uit. Suderaan zit erin, broodjes. Verrassing. De regering heeft even onthut erin. Dus ja, die zal natuurlijk aangenaam verrast wezen, hè? Dat ik zo'n heerlijk ontbijt voor haar kleermaker ga. Nee, eerlijk is eerlijk, ze had het zelf besteld. Dat rooien we altijd maar een beetje. Dat is ook nog een keusje, je mag gewoon jitten blijven. Er zijn sommigen die stap je, dus dan heb je die hele koffie gedronken en dan begint er wat na te eten. Volgens mij werkt dat nou. Maar ik weet niet dat dat zeker is. Hè? Ik doe het gewoon op mijn manier. En waarom? Omdat dat de beste is. Nou, dat laten we even doorlopen. En ik ben hier ondertussen even aan. Hè? Even feunen. Ik zal even opmeidje. Hier zit ik voor het kleurspultje in natuurlijk. Tenminste, dat teken helpen hadden. Want op werk kreeg ik wel eens die opmerking van... oh, wat heeft hij hier nou zwart? Gaat het weer verven van de mond? Ik ben gewoon nog... jong. Dat is het. Zo. Het was 7 minuten verder. En dan heb ik koffie. Even zien wat de regering is. Oh zo, die is hier al vlakbij. Die is op de terugreis. Nou, helemaal goed. Het regent. We krijgen aan een buitje. Nou, we zitten gelukkig zitten we hier droog. We zitten onder een parasol, dus even het wat drinken, de bui afwachten en dan kunnen we verder. We zijn op een helte. Valt zo mee. Schoolje. Schoolje en het onwaard en tongetje tegen gelijke griezenzwart. En het komende uren. Nou. Maar hey, we moesten eens even schoolje. Nu gaan we natuurlijk op het terras zitten. Biertje, bitterbaltje. Ja. Makkelijk. Krijg de bediend voor hier. Ja. Oh zo, onwaard. 1, 2. Nee, hier hebben we niet meer. Nou, later.
het onwater niet in het riet terug. Vannacht, nou vannacht is het ook wel aardig droog blijven, maar juist natuurlijk wat water. Nou, hoe dan ook, we zijn eigenlijk klaar voor de terugreis, dus we gaan even naar Bakenveen. Waters. Mooi, we zijn er klaar voor. Het kan heven, alles dit is oproemen. De serviceplak is vrij, dus we gaan even servicen. Nou, we zijn weer thuis. Noodweer in Friesland. Trouwens, de rest ook van Nederland. Dus het had je Joert nog even flink hoogst op sommige plekken. Boetenpost is dik overstroomd. Maar klaar, het is hier, nou ja, het is wel weer, maar het is hier aardig netjes blauw. Dus we zijn weer thuis van een lang Pinksterweekend. Nou, mooi weekend gewoon. Prachtig mooi plakje. Ze hebben in de recensies hebben we dat ook naar mij nemen op campercontact. Dus had u super voldien. En nu is het, kunnen we de vlog nog gaan. Hè? Dus ik zal hem in zetten en dan show je hem al wat we meemaken gaan. Maar dit is natuurlijk het einde, dus dan heim het al zien. Nou, het spul er uit en dan is het inpakken. Laters. Vond je hem dit nou een leuk filmpje? Abonneer dan even op mijn kanaal. Doe even een toemk omheen en zet het beltje even aan. Dan krijg je een berichtje dat er weer een nieuw filmpje is. We gaan op paard, meisjes knaus. Wat is het mooi dat je met allen en met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard, meisjes knaus. Wat is het mooi dat je met allen